6 maanden lang zwoegen om nog een diploma erbij te krijgen. Dat is een hoogtepunt voor bijna iedereen die verder studeert. Dit is de mening van de cursisten nadat zij vanmorgen hun diploma ontvingen van de 52e middenkaderopleiding van het Scholingsinstituut voor de Vakbeweging in Suriname, CIVIS. Het aantal geslaagden voor de opleiding is 36, onder wie 17 dames en 19 heren. Volgens de directeur van het CIVIS, Victor Jones, hebben niet alleen functionarissen van bedrijven en ministeries zich opgegeven voor deze middenkaderopleiding, ook andere belangstellenden konden dat doen. Als scholingsinstituut voor de vakbeweging is het zo dat het gros wordt afgevaardigd door hun vakcentrale, dus door hun vakbond. We merken steeds meer dat ook anderen interesse tonen. We hebben, dacht ik, bij de afgelopen middenkader geen HRM'ers gehad, maar dat is ook een heel belangrijke trend dat we hebben, dat we ook HRM'ers hebben, maar ook belangstellenden die zich willen scholen. De geslaagden Imram Molay en Mireille van der Heijden Tongsang, die als individuen hebben deelgenomen aan deze middenkaderopleiding, geven aan wat de studie voor hen heeft betekend en wat zij gaan doen voor een verdere ontwikkeling. Zodra er een hogere opleiding is, dan zal ik deelnemen. Want die interesse is toch wel aanwezig om alles te weten, toch, over de vakbeweging. Dus we weten niet allemaal wat er nog komt, maar ik ben er in ieder geval nieuwsgierig naar. Nou, na de opleiding kijken we nu uit naar de hoogkaderopleiding, want we zijn echt niet waar we moeten zijn. Maar dus ja, nou is de situatie, maar ik heb begrepen van de voorzitter dat het toch nog lukt komend jaar. Imran Molay en Mireille van der Heijden Tongsang, geslaagden van de 52e middenkaderopleiding van het CIVIS. We spraken hen na de diploma-uitreiking vanmiddag in het CIVIS-gebouw. De organisatie is blij dat zij een bijdrage kan leveren aan de verdere scholing van de Surinaamse gemeenschap. Het CIVIS hoopt dat zij deze opleidingen kan blijven verzorgen, zodat niemand achterblijft in zijn of haar ontwikkeling.